Peter Tjoel, die werd vervangen, ook blessure aan de neus. En die werd vervangen door Sambi Lokonga. En ja, dat is een mooie voetballer. Ja, dat is niet alleen een mooie, dat is ook een steengoeie, vind ik. Ik denk van alle jongens die op het veld stonden, is dat de man die ik, waarvan ik denk, zet die bij de Rode Duivels en die doet mee. In dat voetbal kan die perfect gedijen en je zal het niet merken. Hij neemt altijd de juiste beslissing. Hier niet achteruit kruipen, want Anderlecht, dit was net na het moeilijke moment, dus die wissel van Jules was ook broodnodig. Dan had hij goed gezien, Company of Simon Davies. Altijd bal vragen, komt hij hier weer uit, even draaien, aanname is altijd goed. En hij maakt eigenlijk nooit een verkeerde keuze op een veld. En hij is lichtvoetig, zeer stijlrijk, helpt ook. Je moet even dit zien. Dat is echt fantastisch gespeeld. Meteen, dat zie je Heine ook af en toe wel eens doen. Zo in één tijd dat je denkt, hoe hebben ze dat gezien? De versnelling, foutje uitlokken. Hij speelt ook met tijd. Hij kan spelers laten happen. Hier laat hij de bal door, goed gezien. En dan moet je even kijken, die versnelling. Hup. Nochtans, ze proberen hem aan zijn trui te trekken. Nee, het was echt plots een gazelle op het veld. Echt iemand die het niveau van die wedstrijd oversteeg. En het bizarre is dan dat dit moment, waarop je eigenlijk zit te denken, ja, maak hem nu maar ook, dat is eigenlijk zijn enige mindere actie van de wedstrijd. Waarbij je dan geneigd bent, ja, 16, als hij in de 16 komt, nee, laten we daar nog maar mee wachten. Misschien lukt dat ook ooit. Maar ik als je... Yaya Touré, die stijl heeft hij wel, vind ik. Daar doet hij me heel erg aan denken. Even gehad, geloof ik, heel even nog op het einde. Maar dan zat hij ook al in de eerste ploeg. Dus ik mocht hem niet te veel gebruiken. Dus ik mocht wel een keer één match. Dat ging maar geen drie na elkaar van een week. Zo ging het dan. Wel een gehoorzaken. Maar zo, dat is goede voetbal. Dat is ook een kop op, toch? Hè? Nee? Absoluut, ja. En wat hij ook wel... De broer van een poko, hè? Toen mijn bemerking een beetje van... Ja, misschien een beetje nog te veel achteruit spelen en breed. Maar eigenlijk... Ja, dat mag ook nu wel, als die bal maar in de ploeg blijft. Bij Anderlecht. Dus, ik zeg het, Zulu doet dat ook. Maar hij kan daarin nog groeien, om nog veel meer... Zo viel hij niet in, hè? Nee. Hij speelde veel voor. Het zou kunnen dat hij, als hij van in het begin... Match, ja, ja.